woon sinds een jaar of 20 hier achter deze trieste toestand. Met mijn gezin, met een aantal andere gezinnen uiteraard, zoals in iedere andere buurt. We zijn eigenlijk al 15, 20 jaar bezig met dit verhaal. Dit was vroeger een zandafgraving. Die is men gaan gebruiken als dump, als illegale dump. We zijn diverse malen met de politiek en met de politie, Openbaar Ministerie aan de slag geweest om te kijken of we dat konden eindigen. Het gaat om een terrein van zo'n 10, 20 voetbalvelden met een diepte variërend van 10 tot misschien wel 20 meter diep. Waarvan we dus absoluut niet weten wat erin zat. De vorige keer met een brand vertelde de politie ons dat er asbest in zit. Buurtbewoners weten te zeggen dat er eigenlijk alles in zit wat maar slecht is voor de gezondheid van ons, onze gezinnen en onze kinderen. 5 jaar geleden was deze brand, de brand op deze dump, was het gevolg van het feit dat een van de grote bouwbedrijven had hier afval gestort van de brand bij Antraco en het gebouw daarachter. Toen is er ook een grote band gekomen, asbest en wat ik net allemaal vertel. Toen heeft de overheid hier ter plekke beloofd, de minister van toen, heeft toen beloofd dat dit zou eindigen. De overheid heeft toen het beleid Zero Tolerantia in werking gesteld. Dat is een tijdje lang redelijk goed gegaan, maar wat je ziet is dat eigenlijk in de loop der jaren het gevaar weer terugsluipt, omdat er gewoon geen goede naleving van deze wetgeving is. Dat is het probleem. En uiteraard is het makkelijk voor een eigenaar van een gat om daaraan te verdienen door mensen naar troep in te laten gooien. En uiteraard is het goedkoper voor bouwbedrijven, mensen die met verbouwingen bezig zijn, voor aannemertjes, om hier goedkoper en ongescheiden afval te dumpen dan officieel het geval is op Parkietenbos. Dat is dus eigenlijk een manier waarop iedereen voortdurend maar winst maakt, winst maakt, winst maakt en uiteindelijk ons hele eiland naar de knoppen aan het helpen zijn. Nu is het zo dat bij ons hierachter, zijn er al tenminste 3 families hebben hun huizen al verlaten. Familie die hier net wegrijdt zit ook met de handen in het haar, een kind van 2 jaar wat bang is. Wij kunnen onze huizen niet in. Wij lopen hier ziektes op, wij lopen hier van alles op. En het probleem is die naleving van die wetgeving. En zolang de overheid dat niet oppakt, blijft dit gebeuren. Nu zijn wij de pineut. Volgende week is er een andere illegale dump aan de beurt. En zo kunnen we wel doorgaan op dit eiland met meer van 100 van dit soort schandplekken. Wanneer is de laatste dat iemand